Dames en heren, wij onderbreken deze uitzending voor het volgende bericht. Zojuist wordt gemeld dat de graven van Egmond en Hoorne zijn beschuldigd van hoogverraad. Zij zullen onthoofd worden. Luisteraars, we moeten de uitzending onderbreken. We hebben zojuist het bericht ontvangen dat Lodewijk van Nassau bij Jemmingen door Alva is verslagen. Lodewijk is zwemmend ontkomen. Thank you.
Vandaag is in Dillenburg in Duitsland Wilhelmus van Nassau geboren. Willem wordt door zijn Lutherse ouders naar het hof van keizer Karel de Vijfde in Brussel gebracht. Ze hebben hem tot grote dingen voorbestemd en vertrouwen hem zonder meer toe aan de Roomse keizer ter verdere voltooiing van zijn opvoeding. Karel heeft als voorwaarde gesteld dat Willem Rooms wordt. De levenslustige page wordt de lieveling van Karel de Vijfde. Als er belangrijke besprekingen zijn, richt de keizer zich tot Willem met de woorden Prins de Meuré. Dat wil zeggen, prins blijf. Willem is nu baron van Breda, heer van Egmond, Steenbergen, Rozendal, Oosterhout, Grimbergen, Wittem, Grave en Kuik, drost van Brabant, heer van Leerdam, Vianden, Sint Maartensdijk, Dasburg en Sint Veit, heer van de Lek, Nierbaard, Zichem en Mierhout, prins van Oranje, graaf van Buren en graaf van Nassau. Hij krijgt het bevel over 200 ruiters. Het bestuur over het gigantische rijk waarin de zon nooit ondergaat en het exuberante hofleven maken van de keizer een vroegoude, verschrompelde man. Hij besluit zijn zoon Philips uit Spanje naar Brussel te roepen om hem de kroon over te dragen. Willem wil in de Nederlanden zelf carrière maken, gesteund door de banden die de Nassaus met de Nederlanden zouden hebben. Met veel tact en diplomatie schuift hij de vertegenwoordigers van het volk, de generale staten, naar voren, die zich via een verzoekschrift van de Spaanse bezetting willen ontdoen. Tegenover Willem beklaagt Philips zich hierover in de haven van Vlissingen voor zijn terugkeer naar Spanje. Willem antwoordt: de staten en niet ik hebben het verzoekschrift ingediend. Waarop Philips terugbijt: no los estados, maar vos. Dat wil zeggen: niet de staten, maar gij.